De recherche het vreet een wapen voen in het onderzoek naar de moord op een 22-jarige vrouw in Drachten. De politie kan net zeggen dat het een moordwapen is. Een slachtoffer waar het vreten moord deed voen in haar huis onder Zilverschoon. Haar 43-jarige ex-vriend is oppakt als vertochte. In Dokkum is Joet uiteenzetten bij de sloop van wenningen in de Hoedemakerspolder. De 28 huizen gaan in de vlakte omdat ze oud en vertut is binnen. In de Dokkumerweek willen begin Takkenwier 24 nijwenningen opleveren. 13 van de oude hierders zullen oer naar de nijbouwwenningen. De 66-jarige racefietser uit Meppel, die het sneu een zwier verwoenerrek is op een Sonderdiek bij Sondel, is verstoorn. De man reed in een groepje racefietsers op het diek, dat is eens net tastien. De man uit Meppel kwam te vallen. Toen water onrieden terug een vrachtwagen. Het slachtoffer is maar zwier verwoening zonder holle naar het ziekenhuis in Zwolle gebracht. Daar is hij letter verstoorn. Joen en vannacht Rijn, letter wordt het droeg. De wind gaat naar het westen en het wordt 14 graden. Wanneer eerst nog Rijn, dan wordt het droeg en krijgen we wat zinnen. Temperatuur dan 18 graden. De zuidwestenwind is zwak onmatig.